komen jullie vandaan? We komen uit West-Vlaanderen, uit België. En waarom komen jullie naar Zeeland om te fietsen? Waarom komen we naar Zeeland? Voor de vlakte en de mooie zicht. Heeft u al vaker in Zeeland gefietst? Nee, dat is de eerste keer. Wat is er zo mooi aan? Oh, die dijken en die fietspaden, alles. Het is een paradijs om te fietsen. We zijn vertrokken naar Renesse. We zijn hier gepasseerd, Ja. dus we rijden hier en we rijden dus hier langs. En we rijden tot hier en dan rijden we weer naar boven. Om dan zo ergens langs binnen terug naar Renesse te rijden. Jullie zijn op vakantie hier. Ja, in Renesse. En jullie hebben een echte fietsvakantie. Een actief vakantie geboekt. Dus 4 daar dagen. kregen we dan een fietskaart, 4 dagen. En we brengen onze eigen fietsen mee. Wat is er zo leuk aan fietsen? Je hebt weinig beperking. En je doet de kilometers dat je wil. Door die knooppunten vind ik het goed. Je hoeft niet elke dag 50, 60 kilometer te doen. Je doet wat je wil. Je kunt op tijd stoppen en een pintje drinken. Nog een fijne vakantie. Ja. Oh, tot ziens. Ja. Jullie staan te genieten van het uitzicht. Ja, zeker. En ik kwam even kijken naar het huis wat hier te koop staat. Niet wat we belangstellend hebben, we geen geld voor hebben, maar ik vind het echt een leuke plek om te kunnen wonen. Jullie zijn aan het fietsen op Schouwen-Duiveland. Ja, klopt. Hier op vakantie in de buurt. We hebben vakantie, maar we wonen hier op Schouwen-Duiveland. Maar we wonen hier nog niet zo heel erg lang, 3 jaar. En we benutten nu een paar weken om de boel eens even echt goed te verkennen. En hoe bevalt het tot nu toe? Ja, geweldig. Helemaal geweldig. Maar ja, het weer zit ook mee natuurlijk. En ja, je kan overal fietsen. Je kan overal van het uitzicht genieten. En je hebt het gevoel dat je praktisch alleen fietst. Want er zijn heel veel mensen op het eiland. Maar dat idee, dat heb je helemaal niet. Dus ja, helemaal top. Wat betekent fietsen eigenlijk voor u? De laatste 3 jaar is het alleen maar recreatief wat ik doe. En hiervoor fietste ik elke dag 60 kilometer op en neer. Dus 30 kilometer heen, 30 kilometer terug naar mijn werk. Wat zijn mooie plekjes hier op Schouwen-Duiveland? Dat zijn er heel veel. Eigenlijk bijna niet op te noemen, zoveel. Mijn lievelingsplekje is als je aankomt vanaf de Dammen, Neeltje Jans, en je kijkt zo op Westerschouwen. Dat vind ik het allermooiste stukje. Mijn favoriete plekje is Burgsluis. Ja. En waarom? Ja, dat heb ik nog meegekregen toen ik als kind hier op vakantie kwam. Lekker met mijn vader daar naartoe fietsen. En de Pompentoren die je daar hebt. Ja, dat is mijn favoriete plekje van het hele eiland. Ja. Wat staat er vandaag nog allemaal op het programma om langs te fietsen? Niet echt iets. We zijn natuurlijk nog niet zo gek ver van huis. Dit is eigenlijk onze eerste stop. We wilden naar Bruinisse fietsen. En dan langs de Grevelingen richting Nieuwekerk. Daar even boodschappen voor vanavond, eten voor vanavond te kopen. En dan weer terug naar Zierikzee. Tot ziens. Jullie gaan lekker een stukje fietsen. Ja. Ja. En waar komen jullie vandaan? Uit Werkendam. Waarom Zeeland? Ja, prachtige provincie. Naast Friesland is Zeeland ook wel de prachtigste provincie om te fietsen. Zo. Fietsen jullie hier regelmatig? Ja, dat was 2 jaar geleden hebben we 2 hier jaar, vaak gefietst. We hebben heel Zeeland gehad. Heel Zeeland? Ja. Hoe is dat gekomen? Ja, gewoon elke dag een andere route. Wat is er zo lekker aan fietsen? Ja, je kan alles goed bekijken met de auto en je komt op plekjes waar je normaal niet, Ja, hartstikke mooie niet plek. komt. En wat is er mooi aan Schouwen? Of is dat dit de eerste keer dat jullie hier zijn?
Nee, dus de route hebben we al meer gereden. Meer deze gereden. fiets. Ja, gezellig. Renesse en Burg Haamstede. En een prachtige natuur natuurlijk. Tot ziens!